Dit is het huis van Riekele Hollema in Jennewaard. Of beter zijn, wie hij had het verkocht. Omdat de oerdrachtsbelasting nou tijdelijk verlegen is van 6 naar 2%. En ik omdat er net de hoogste prijs vregen. Ik ben in overeenstemming met mijn makelaar op een redelijke prijs zitten gaan. Ik heb het advies van mijn makelaar opvallen wat dat omgaat. En in onderhandeling ga ik net heel strak vasthouden om wat ik beslist heb of zei. Ik denk, het maakt net voort, maar aan de andere kant, ik ga nou een gegadigde en nou let het dan echt maar terug in. Want ja, wanneer komt er weer in, dat weet je vanzelf ook net. Joet waren de laatste cijfers bekendmaken die lieten zien dat het derde kwartaal de meer verkocht is dan het tweede kwartaal. Opmerkelijk, want meestentijds is het krek minder in die simmerperiode. Dat wijt ik toch echt aan de overdrachtsbelasting. De mensen toch echt dat setje krijgen om echt erop te zetten, om te kijken. Gewone regio's bleven stabiel. Noordwest liet een daling zien van 16%. Dat had te krijgen met de krimp, nevens de NVM. Maar de winst zit hem vooral in het zuiden van de provincie, haast 30%. En maar in het midden van de provincie 20% liep het hier sprake van flink herstel. Dat zijn zeer aantrekkelijke woonregio's. Het zuiden, het midden en zuiden van Friesland zijn vaak wat aantrekkelijker dan de noordelijke regio's. Ik moet zeggen, we hebben daar een grote daling zien, dus ze komen nou hier heel nog bij. De trosneegroei in Friesland komt uit op 0%. De huizenmerk had nou vooral belang bij rest. Maar ja, je hoort de televisie maar om te zetten. En je wordt hoe speelt maar nijs hoe miljarden die naar Griekenland gaan. Hoe de wankele positie van de Frans-Belgische bank Dexia of hoe ontslagen. Die onzekerheid is er. We zitten gewoon in een tijd dat het economisch gewoon minder gaat. Daar moeten we eigenlijk net versluiten. Alleen nog die mensen die nog een baan, een zekerheid hebben, die moeten gewoon nog een kans nemen. Maar ik ken die onrust op dit moment net waarnemen. Dat moet toch de politiek, die moet toch daar hun stappen in zetten. Er moet echt rust op die werkmerken komen.